Ja, ik vind het ontzettend leuk. Ja. Ik baal ik verschrikkelijk dat dit in mijn geval dan voor de tweede keer mij ook komt. Ik vind het verschrikkelijk. Ik zo wat aan het eind van mijn Latijn. Monique Zijlstra is een van de gasthouder die in verzet komt in het gasthouderbureau Friesland. Ze krijgt erbij onder orenstype van gasthouder Mieke Nink. Want haar werk is mooi, maar zonder inkomen kunnen ze net langer teruggaan. Ja, de kosten gaan wel door. En mijn ouders die hebben me inderdaad een lening verstrekt, zodat ik kon voldoen aan mijn financiële verplichtingen. En dat doet zeer. Maar op klachten waar net reageren en ontekende brieven waren we romstuurd. Dus stappen de vrouwje naar de rechter. Wij gaan een bodemprocedure opstarten. We hebben contact gehad met een advocaat in Jouren, samen met nog een aantal andere gastouders. En we proberen op deze manier ons geld te krijgen. Ook de ouders van de oppasband staan achter de actie van de gasthouders. Toen heb ik bellen naar het gasthouderbureau Friesland. En ik heb een paar keer gevraagd om Luc van den Brink. Ik heb gevraagd of hij me weer waarom bel je woe om uitleg. En 0,000. Ik heb mails gestuurd, ik heb brieven gestuurd. Ik heb nog nooit wat van hem gehad. Directeur Luc van den Brink van het gasthouderbureau Friesland wil net voor de camera reageren. Hij zei in een reactie het werkje door een oplossing. Binnen een weekend denkt hij roem te wezen met een oernamekandidaat. De gasthouders willen dat de gemeente Smellingelaan ingrijpt, want die had tafersjochtplicht. Ja, en je viel je wat opgelicht nou als vraaghouder, want je steekt je tieten er wel in, want ik vind het verschrikkelijk wat de gasthouder zo komt. Wat vind je dat de gemeente op dit stuit dwamert? Nou, gelijk het spul maar in beslag nemen en zorg je dat het nog financieel wat er nog te redden valt, dat zelf oernemen. En het door van het GOB op slot? Ja. Ja, en gelijk. Want het is een crimineel in mijn eigen die zijn gang gaan kan nou nog steeds. De gemeente Smellingelaan liet weten dat het gasthouderbureau nog rond 1 december de tijd krijgt om een oplossing voor alle problemen te vinden.